Hallo Kevin. Hoi hoi. Hoi, welkom in de uitzending. Dank je, hoi. Hey, Kevin, in 2002 komt jouw eerste single uit, hè? In 2002? 2012. 2012, ja. Ja. Ja, dat klopt, ja. Ja, en, zonder jou. Ja, en, je hebt ook nog samengewerkt met Opgeblazen? Ja, klopt. Daar doe ik de shows mee. En daar zing ik ook de singles voor in. Ja, dat zijn wel leuke nummers ook. Ja, toch? Ja, we doen eigenlijk een beetje van alles wat. Ja, en... Dus sinds de Toreador is Wilbert solo gegaan. En eigenlijk een beetje vanaf die tijd doe ik ook samen met Opgeblazen de act. Dus ik ben als solozanger en ook als Opgeblazen, zeg maar. Ja, na zanger ben jij ook clipproducent? Ja, klopt. Ja, ik las op internet dat jij de nieuwe clip ook zelf gedaan hebt, hè? Ja, klopt, ja. Ja, dat was de eerste keer voor mezelf dat ik zelf de clip heb gemaakt. Met mijn eigen dochter en mijn vriendin erin. Dus dat was wel spannend. Maar dat hebben ze allemaal goed gedaan. Dus de stukken waar ik zelf in voorkom, is natuurlijk heel moeilijk om zelf te filmen. Maar daar heb ik de camera gewoon aan iemand gegeven die erbij was. En ongeveer gezegd hoe ik het wilde hebben. En zo hebben we het gefilmd. Ja, het ging niet met de selfie dus. Nee, dat ging niet. Nee. Oké, je zit al geruime tijd in de vak en zoveel singles verder natuurlijk. Jouw laatste single, Het is niet mijn fout, dat is weer een cover van Jeff van Vliet. Ja, klopt. Ja, die is 15 jaar geleden van Jeff van Vliet uitgekomen. Dat is ook denk ik wel zijn grootste hit geweest. En in die tijd dat het uitkwam, vond ik het al een prachtig liedje. En heb ik met mijn eigen optreden zong ik het regelmatig op het einde van mijn optredens. Ik kreeg altijd hele goede reacties daarover. Ja, ook dat mensen dachten dat het liedje van mij was. En tot mijn verbazing niet wisten wie Jeff van Vliet was. En toen ben ik gewoon blijven zingen. Maar uiteindelijk heeft mijn repertoire een beetje veranderd en heb ik het liedje eigenlijk een beetje vergeten. Tot anderhalf jaar geleden, toen zong ik het weer een keer op een artiestenreis in Duitsland. En dan kreeg ik weer zo'n goede reacties over. Mensen in tranen en ze wisten niet van wie het liedje was, kon het liedje gewoon niet. En toen heb ik gezegd van weet je wat, het is al zo lang geleden dat het liedje uit is gekomen, 15 jaar geleden. Ik ga gewoon een nieuwe versie maken, ik ga het gewoon opnieuw uitbrengen. Ja, ik heb hem geluisterd. Het is wel een hele mooie krachtige ballad geworden. Ja, dankjewel. Ik ga de single draaien, want je bent vandaag de promoschijf hier op het Visiepoort. Ah, top. Dankjewel. Fijn dat horen. Dat is mooi. Kevin, bedankt voor het interview. Zou je hem zelf willen aankondigen? Ja, natuurlijk. Ja, jullie bedankt voor de aandacht. En beste luisteraars, dit is mijn nieuwste single. Het is niet mijn fout. Maakt wel wat eten, dus ga jij maar zitten schat. Want je moeder eet vandaag niet met ons mee. En ze stond niet, zoals anders, na school te wachten op het plein. Dus nu dekken we de tafel maar voor twee. Geen idee of ze nog thuis komt, ze heeft mij ook niets gezegd. En waar ze dan naartoe is, weet ik niet. Ik zeg je één ding, kleine meid. Je mama is niet boos op jou. Maar ik wou dat ik wat kon doen aan jouw verdriet. Het is niet mijn fout dat ze weg is gelopen. Het is niet mijn fout dat ze weg is gegaan. En komt ze nog thuis, staat de deur altijd open. Het lag niet aan jou, mijn kleine schat. Je hebt niets gedaan. Het is niet mijn fout dat het zo is verlopen. Het is niet mijn fout dat het zo is gegaan. Ik beloof.
te vaak al meegemaakt dat er beneden ruzie was. Zo gauw je 's avonds naar je bed toe werd gebracht. En dan verstopte je je koppie onder je kussen en viel in slaap. En zo lag je daar dan bijna elke nacht. Nee, wie had nou kunnen denken dat ze zomaar weg zou gaan. En misschien wel met een ander opnieuw begint. Al haar kleren zijn verdwenen en al haar kasten zijn nu leeg. Maar ze denkt niet aan de tranen van ons kind. Het is niet mijn fout dat ze weg is gelopen. Het is niet mijn fout dat ze weg is gegaan. En komt ze nog thuis, staat de deur altijd open. En lacht niet aan jou, mijn kleine schat, je hebt niets gedaan. Het is niet mijn fout dat het zo is gelopen. Het is niet mijn fout dat het zo is gegaan. En wees maar niet bang dat ik je ooit in de steek laten zou. Geloof me schat, ik beloof je schat, ik blijf Nederlandstalige muziek. Dit is Gewoon Hollands.